Breda Nu. Je weet het meteen. Ondanks de regen bleef de sfeer erin zitten tijdens de tweede editie van Wijkfestival Hartje Ginnigen. Onder andere Jan Smit, Xander de Buisonier en De Dijk traden op. Snollebollekes gaf daaraan voorafgaand een verrassingsoptreden. Wat vind je er tot nu toe van? Ja, mooi feestje. Dit is wel waar het eruit op hier. Hartje Ginneke is natuurlijk ons eigen buurtfeestje. Ja, het moet blijven zo. Leuk, gezellig. Wat verwacht u van deze avond? 12 bier. Ja. Veel muziek. Ja. Ik ga misschien nog wel bewegen ook. Hartstikke gezellig. Alleen jammer even van het buitje regen, maar dat zijn we zo vergeten. Ja, ik woon hiernaast. Dus ja, om thuis blijven hier, dat is natuurlijk hetzelfde. Ik hoor het toch. Maar dat is hier wel veel leuker hoor. Je hebt een mooi feestje in de achtertuin. Zeker weten. Zeker. Ja, ik vind het heel erg leuk. Ja, dit is echt wel het mooiste feestje van Breda. Ja, uitgegroeid in 2 jaar tijd, uitgegroeid tot het mooiste feestje van Breda. Nee, daar sparen we voor. En dan dit jaar is het dan eindelijk weer zover. Dus gelukkig wordt het herhaald. Ik heb geen idee. Ik heb een kaartje gekregen. Ik dacht, ik heb echt niks beters te doen dan dit. Wat brengt u naar Hartje Ginneke? Nou, als ik dat nog moet uitleggen tijdens dit optreden. Dit is een feestje hier. En waar een feest is, daar ben ik graag bij. En toevallig ken ik een van de bekendste Bredaanse ondernemers, Aad Auber, goed, goede vriend van mij. En die heeft mij uitgenodigd, dus meteen ja gezegd. Jullie zijn hier gekomen met een vrij gezellig feestje. Ja. En wat verwacht je van deze avond? Ja, dat ik naar huis ga met weinig herinneringen. Want jij weet helemaal niet wat er allemaal op de planning staat. Hebben jullie allemaal leuke dingen bedacht? Jazeker. Ja? We hebben nog een mooie opdracht voor Suzanne straks. Een mooie opdracht. Oh, daar gaat ze van genieten. En een gelukkige vrijwilliger in het publiek ook. Het punt is dat ik dit eigenlijk nooit doe als Ruud van den Berg. Zo ook een vrij serieus pak. Het enige beetje, misschien dat groene jasje is een beetje opvallend, maar voor de rest... Het is toch anders, want nou staat u als uzelf en niet als Huub Hangop. Nee. Dit is toch een beetje een blootachtig gevoel, of hoe moet je dat zeggen? Ja, zonder brilletje en zo'n muts. Dus ik vind het gewoon heel moeilijk. Dus wat vroeg je ook alweer? Ja. Wat dan uw eigen stijl is dan? Ja, die ben ik nu aan het ontwikkelen, want ja. Dit is de tweede keer dat ik dit presenteer. Dat was vorig jaar en nu. En voor de rest doe ik helemaal niks als Ruud van den Berg. En heb je nog een bepaalde favoriet deze avond? Jan Smit. Ja, Jan Smit wel, ja. Ja. Nou, jullie kennen ook al zijn liedjes? Ja, tuurlijk. We gaan helemaal van goud. Dat is bij mij best wel een goede vraag. Nou, ik denk De Dijk dan toch. Ja, De Dijk natuurlijk. Straks, ja. Nou, Jan Smit. Ik kom voor Jan Smit. De rest niet, maar ik wel. Dan gaat het ook helemaal uit het dak straks alles meezingen. Ja, ik denk dat ik straks toch even naar voren loop voor Jan Smit. Hoe vind je het om in Breda op te gaan treden? Nou, ik vind het altijd leuk in Breda en het is vandaag lekker droog. Het is een hartstikke leuk festival. Ik heb net de hele voorgeschiedenis gehoord van hoe dit tot stand is gekomen. Dus ik ben zeer content, nu al. Okay, en wat kunnen we vanavond verwachten? Ik zing alle liedjes die mensen van mij kennen. Okay. En heeft u zelf nog een favoriet? Van, dat is echt mijn eigen favoriete liedje. Ik vind Leef nu het kan een van de leukste liedjes. Omdat dat een hele positieve boodschap is met... Ja, toch ook een beetje mijn levensmotto erin. Ik vond het onwijs leuk. Het is altijd best wel spannend, vind ik, om heel vroeg te moeten beginnen. Om 5:15. Maar ik vond de mensen onwijs leuk. En het stond al goed aan in Breda. Okay. Maar dat kunnen die Brabanders wel, hè? Ja. Heb je misschien nog een bepaalde band met Breda? Ik heb heel veel opgetreden in Breda met Volumia vroeger. Ik kom zelf uit Brabant, ben opgegroeid in Brabant, Zonnebreugel. En Breda is gewoon een prachtige stad. Ik wil jou voor altijd. Ik wil jou en nooit meer kwijt. Ga je het weg, blijf ik hier, blijf ik blijven. Ik wil niet dat je gaat. Misschien is morgen wel te laat, dus blijf bij mij. Oh, oh. Oké, zit mee. En nu ben ik ook voor het eerst op televisie zonder hoedje en een brilletje. Volgend jaar komt er gewoon weer. Ik denk dat we... Hallo. Ja, dat wel. Dat we zijn er volgend jaar weer. Ja, echt waar. Ik wens je nog een fijne avond. Dankjewel. Breda Nu. Je weet het meteen.